camper en gaan de kleine met een Chileens kenteken. En een sticker van de Dakar Rally. Interessant. Dat zien mensen met rollen. Een goedemorgen. Hi, Hallo. goedemorgen. Net wakker? Nee, dat niet. Weet je wie wij zijn? Nee, Oh, kennen we Limburgsproot of niet? nee. Nee? Wij zijn van het programma Onderweg Ja, van L1 ja, en wij zagen de camper staan. ja. En toen dachten wij van, nou, een camper met een Chileens kenteken in Smakt. Ja. Daar moet een verhaal aan vastzitten. Ik ken het verhaal persoonlijk niet heel erg. Ik woon hier ook niet. Ik ben hier werknemer zeg maar, op het bedrijf hiernaast. Oké. En deze camper is van een klant van mijn baas, van een Amerikaanse klant. Ah, Dus zodoende dat hij nou, die stond ergens en ja, zodoende dat hij hier terecht is gekomen. Ja, doordat zij een klant is. oké. En jouw baas heeft ook helemaal niets te maken met die rally, die Dakar rally? Nee, nee, helemaal niet. Wat grappig. Ja, ja, En die staat hier gewoon. ja, die staat hier gewoon. Hoe lang staat hij hier al? Een maand of 4 denk ik. Oké. Ja, Wat maf. En je baas is er niet? nee, nee, die zit op dit moment in Noorwegen. Oh? Ja, En wat voor bedrijf werk je dan? Als je... we zijn een revalidatiekliniek voor sportpaarden. Nee. Ja. Wat cool. Ja, dus zij rijdt naar Noorwegen om daar de paarden te behandelen en op te halen, hierheen te brengen en Wat gaaf. te behandelen. En dan zijn ze goed en dan gaan ze weer terug. Dus, Ja. dus jij werkt ook met paarden die revalideren? Ja, ja, ik revalideer ze, ja. En dat heeft niks te maken met al die paardjes die hier achterlopen. Dat zijn van die hele kleintjes, hè? Nee, nee, dat zijn die is van de buurman inderdaad. Nee, die hebben wij niets mee te maken. En sportpaarden, dus dat zijn ook paarden die op hoog niveau Ja, absoluut. in de sport... Ja? Ja, ja, absoluut. Wat een gaaf verhaal. Ja. Dus paarden die we wellicht zouden kennen van tv of zo. Ja, Hoe kom je in die wereld terecht? ja. Ja, het is een aparte wereld en iedereen rolt er een beetje in. En als je ziet dat dingen beter kunnen in de verzorging van een paard, dan ga je daarmee ontwikkelen, zeg maar. En zover zijn wij nu dat wij dus die topsportpaarden kunnen, beter kunnen maken. Beter in de zin van beter als ze ziek zijn of beter qua prestaties? Beter als ze ziek zijn, ja. Oké. Zijn dat hele specifieke dingen vaker bij sportpaarden? De meeste dingen zijn peesblessures. Oh, Ja. omdat ze natuurlijk op topniveau moeten presteren. Ja, komt er meer belasting op die pezen en daardoor kan er wel eens een scheurtje ontstaan. En ja, dan lopen ze niet meer goed en dan brengen ze naar hier. En wij hebben een speciale laser, die gebruiken wij om dat been te behandelen, om die pezen te behandelen. En dat zorgt dat de bloeddoorstroom bevordert. Waardoor er nieuwe stamcellen, waardoor de stamcellen naar de pezen toe gaan. Waardoor er weer nieuwe vezels aan worden gemaakt in de pezen en je dus eigenlijk een compleet nieuwe pees krijgt. Terwijl als je ze een jaar op de wei zou zetten, krijg je alleen maar littekenweefsel terug. En dan is het een super stugge pees en kun je niet, ben je eigenlijk bijna afgeschreven voor de sport, zeg maar. Ja, daar kun je niks meer aan doen dan. Nee. Dus dan kun je nog zo'n goede revalidatiekliniek hebben. Maar als dat littekenweefsel er eenmaal zit en dat paard staat al een jaar in de wei, dan is er voor jullie, zelfs voor jullie
geen eer meer te behalen. Althans, jullie hebben dan nu zo'n laser. Ja. Hoe lang bestaat zoiets al? Dat je dat kunt doen? Durf ik niet te zeggen. Wel een paar jaar, maar ik weet niet precies of dat al bijvoorbeeld 10 jaar is of dat het pas 5 jaar is. Hoe lang of... hebben jullie hem al? Volgens mij hier een jaar of 3 ongeveer. Dus stel, er komt hier een paard met een peesblessure. Maken jullie dan eerst foto's? Of zie je dat überhaupt op foto's? Een scheurtje in een pees? We hebben een speciaal apparaat, gewoon een echo zeg maar. Eigenlijk waar je ook baby's mee kunt echoen zeg maar. Ja. Kunnen wij ook pezen mee echoen. En dan zie je dus gewoon hoe die pees er van binnen uitziet. En dan kun je dus de hele pees, alle pezen, alle benen kun je scannen. En dan kun je dus zien waar precies de blessure zit. En dan kun je daarop gaan focussen om dat beter te maken. En wat je net zei, hè, dat je met die laser zorgt dat stamcellen naar de plek gaan waar de blessure zit. Ja. En er ontstaat dan een hele nieuwe pees? Of wordt die pees die beschadigd is door die stamcellen opnieuw... Ja, die wordt opnieuw opgevuld, zeg maar. Klinkt waanzinnig. Ja, dat is het ook eigenlijk wel. Ja, het is echt bizar hoe slecht sommige paarden eruit zien als ze hier komen. En dan behandelen wij ze en dan gaan ze gewoon naar huis met gewoon geen blessure meer. En dan kunnen ze opnieuw worden opgebouwd. En vaak ligt eraan hoe lang ze al uit de running zijn geweest. Maar als ze pas net uit de running zijn, dan zijn ze in 3-4 maanden lopen ze weer terug in de sport. Maar dan heb je wel 3-4 maanden zo'n paard hier op bezoek. Nee, dat verschilt per eigenaar. Want een behandelprogramma duurt 2 weken. Ja. En na 2 weken zou dus vaak ongeveer die pees weer goed moeten zijn, afhankelijk van de blessure. En meestal gaan ze dan weer naar huis en dat de eigenaar hem zelf op doet bouwen. Maar er komt ook wel eens een paard waarvan mensen zeggen, doen jullie hem maar opbouwen en als hij weer kan galopperen of een sprongetje kan maken, breng hem dan maar een keer terug, want dan kunnen wij er weer echt mee aan het werk. Oké. Dus op het moment dat een paard dan terug gaat naar de eigenaar, dan geven jullie een soort van behandelplan mee? Ja. En je zegt net van een beetje afhankelijk van de eigenaar. Dat heeft er dan ook mee te maken van hoe goed de eigenaar zich aan dat behandelplan houdt? Of het wel of niet snel gaat of langzamer? In principe moeten ze zich gewoon aan het behandelplan houden natuurlijk. En dan zou het gewoon goed moeten gaan. Maar het kan zijn dat er wel een complicatie optreedt. Dat ze weer terug moeten komen. Of dat ze even in hun behandelplan een stapje terug moeten doen om het dan wel weer goed te krijgen. Ja. Volg jij paarden, toppaarden die hier geweest zijn en hier behandeld zijn, dan ook automatisch in hun prestaties? Ja, absoluut. Ja, want het is heel leuk om te zien als je hier een paard krijgt met een hele ernstige blessure, om die vervolgens weer op een hele grote wedstrijd te zien voor de kwalificatie voor bijvoorbeeld Tokio, voor de aankomende Olympische Spelen. Ja, dat is echt, En dat is gewoon heel dankbaar werk. Dat zie je ook aan die paarden als ze hier komen, dat ze echt een beetje zo sip zijn en niet lekker in hun vel zitten. En als ze dan weer naar huis gaan, dan denken ze, oh wat fijn. En merk je dat aan een paard? Dan voelen ze zich echt weer heel goed. Ja. Die komen hier echt down? Komen die hier? Dan komen ze hier inderdaad en dan vinden ze het allemaal wel prima. En na een week of 2, als ze zich beter beginnen te voelen, dan krijgen ze ook weer streken, dan worden ze lastiger en dan gaan ze gek doen in de wei en zo, dat soort dingen. Ja, dan zie je echt dat ze het beter voelen. Hoe lang zit jij al in de paarden? Inclusief school en stages, 7 jaar. 7 jaar. Was jij ook zo'n meisje dat dan begon bij paarden van anderen met het verzorgen en zo? Of
Nee. Heb jij dat stadium niet doorlopen? Nee, dat niet echt eigenlijk. Ik ben echt een typische manegeruiter geweest. Ik heb heel lang gewoon op de manegepaard gereden, 1 keer in de week. Vond ik fantastisch. En toen ging ik naar school en toen dacht ik moet stoppen op de manege. En vanuit daar ben ik gewoon stages gaan doen en ja, dat soort dingen. En er echt ingerold. En welke opleiding heb je gedaan? Hippies Management, MBO 4 is dat in Barneveld. Leuke studie? Ja, absoluut. Wat leer je dan bij Hippies Management? Echt van alles eigenlijk. Het is gewoon, je begint in het eerste jaar met de basis, want het kan ook gewoon zijn dat er paarden binnenkomen. Of dat er leerlingen binnenkomen die eigenlijk nog niks kunnen. Dus je moet je als opleiding aan kunnen passen aan dat soort mensen. Dus je begint gewoon al met hoe poets je een paard. Hoe doe je hoeven uitkrabben? Hoe doe je een hals erom? Dus dat leer je allemaal? Dat leer je allemaal. Terwijl de meeste mensen kennen dat eigenlijk gewoon en kunnen dat ook gewoon. Maar je moet het wel leren om een bepaalde basis te krijgen, zeg maar. Rijd je zelf nog op paarden? Ja, af en toe wel, ja. Dus paarden die hier in de revalidatie zijn, daar rijd je wel eens op? Ja. Dus dan zit je ook wel eens op een toppaard? Ja, wel eens. Ja. Lijkt me een leuk gevoel. Ja. Leuk werk. Ja, leuk werk. Heel dankbaar werk ook wel. Maar is dan tot slot, en dan laten we je verder met rust. Betekent dat deze kliniek in Smakt, dat ze die in de wijde omgeving kennen? Internationaal ook? Het zijn best wel... Ja, er zijn best wel veel mensen, ook vooral veel buitenlandse klanten die dat kennen. Maar toch merk je wel dat er ook nog wel veel onbekendheid is. Omdat de lezer zelf best wel onbekend is. Ja. Dus als je het daarover hebt met iemand, dan zeggen ze, wat bedoel je?